Hier staan we als gat. Wie had het ooit gedacht? Zoveel jaar naast elkaar gewoond. En dan zoveel jaar later staan we hier voor Gods aangezicht om met elkaar te trouwen. Het begon eigenlijk allemaal door onze ouders. Die kwamen op elkaar tegen op een nieuwjaarsreceptie en vertelden elkaar dat hun zoon en dochter allebei, tussen haakjes, weer vrijgezel waren. Het was het eerste wat mijn moeder vertelde. Was dat jij single was en dat het wel wat voor mij zou zijn. Ik bedacht me geen moment. Ik heb je gelijk op Facebook opgezocht en ik zag toen al je mooie foto's. Wat ben je toch mooi, schat. Ik heb je meteen een berichtje gestuurd of je iets met mij zou willen drinken. En dat leek jou gelukkig een heel goed idee. Een week later was het al zover. We gingen uit eten in de badmeester. Onbeperkt gamba's eten. Je nam 3 borden vol en dat zat tot aan je oren en tot in je haar. Echt waar, het zat overal. Heerlijk, dacht ik. Dat is echt iemand voor mij. Gelijk al lekker zichzelf, zo de eerste date. Zo lekker normaal. Jij was nog niet helemaal overtuigd. Jij vond mij ook leuk, maar vlak daarvoor was jouw laatste stuk gelopen. Dat zette een voet tussen de deur. Je wilde het rustig aandoen en kijken wat er van kwam. Ik had de opdracht begrepen en deed heel rustig aan. Een paar weken later stuurde ik je een anonieme Valentijnsverrassing met hulp van je vader. Omdat bijna niemand wist dat je toen bij je ouders sliep en ik het daarin. Opdracht van je vader die me zorgen, wist je meteen dat het van mij kwam. Met een passende tekst op het kaartje was de bal gebroken. Je nodigde mij uit om een keer bij je thuis te komen. Selma was daar ook. Die ging op een gegeven moment in een kamertje ernaast zitten en sms'te jou de tekst. Wanneer ga je nou zoenen, joh? Wat moet Willemijn? Die laat mij dat berichtje lezen. Toen zei ik, nou, laten we dat dan maar eens even gaan doen. Dat was het begin van een hele mooie, geweldige relatie. Dat we hier nu staan geeft aan dat we voor elkaar gemaakt zijn. Dat wij gaan trouwen voor het oog van God geeft aan dat we de rest van ons leven bij elkaar weer blijven. Willemijn, ik beloof jou voor je te zorgen, je te inspireren, met je te lachen en je te troosten in moeilijke tijden. Ik beloof van je te houden in goede en in slechte tijden. Ik zal je dromen delen en je steunen om die te bereiken. Ik beloof je het beste van mezelf te geven en niet meer te vragen dan wat je mij kunt geven. Ik beloof je lief te hebben en altijd op de eerste plaats te zetten. Ik beloof je altijd de persoon te zijn die je kunt vertrouwen. Met wie je kunt praten en ik zal je begrijpen. Dit beloof ik je vandaag voor alle dagen van ons leven. Die het begin was van mijn liefde voor mijn vroegere buurjongen Peter. Eerst moest ik even wennen aan het idee. De date ervoor was heel gezellig en eigenlijk dacht ik, waarom heb ik het zo ver van huis moeten zoeken? De bos rozen heb ik aangenomen en tot op heden heb ik daar helemaal geen spijt van. Wekelijks doe je er rozen en mijn liefde voor Peter. Beter een goede buur dan een verre vriend. De liefste van de liefste, de beste keeper van Nederland, een goede paardenverzorger, mijn dappere hondenleider later, mijn trouwmaagden, mijn steun en toeverlaat. Sociaal, mijn levend, mijn knuffelbeer, mijn WhatsApper en mijn volger bij ICF. Een zorgzame vader en ga zo maar door. Hij is eigenlijk ook nog goed in. Elk moment van de dag verlang ik naar hem. En sta ik stijf in spanning als hij moet voetballen. Kortom, ik heb een kanjer met 2 schatten van kinderen. Ook Eve en Finne in mijn hart gesloten. En wij vormen straks een echt gezinnetje. En wellicht, wat de toekomst brengen mogen, komt daar nog een Margotje of Edithje bij. God knows. Aan deze lieve schat durf ik vandaag zonder blikken of blozen te zeggen. Ik geef je een woord, mijn woordje. Ik geef je mijn woord voor nu en altijd. Ik hou van jou tot de wijn is in de duim.
beloofde Peter Messenmaker dat ik je trouw blijf. Dat ik je zal steunen in goede en slechte tijden. Bij geluk en ziekte. Bij stress en verdriet. Je motiveren met al je plannen en ideeën voor nu en in de toekomst. Je nabij zal zijn in het opvoeden van je, onze kinderen. Eva en Finn. Je sport en hobby supporten. Tevens hoop ik dat ons huwelijksbootje stormen kan doorstaan. Dat het niet lek slaat en niet zal zinken, maar altijd zal blijven drijven op geloof, hoop en liefde. Ik vertrouw erop dat God de beslissing die we vandaag definitief hebben genomen, elke dag met rode rozen zal kleuren, met de kleur van de liefde. Kortom, Peet, ik zal altijd voor je zijn en dat beloof ik. Willemijn.